De Maaspoort met zo'n 2000 fans stil krijgen is een prestatie op hemzelf. Al wien er in de eerste nog geen sprake van. En wienen beide partijen aardig on elkaar wegen. Ja, ik vond de eerste helft wel dat we iets beter waren, maar niet dat we het verschil om konden zetten in daadwerkelijk verschil. Ik had gehoopt dat dat iets vroeger kon. Maar benamen in het laatste kwart gaat aardig los. Sammy Givens is verschrikkelijk sterk en scoort 13 rebounds en 22 punten. Onder oren met deze mooie assist van Holcomb. Zelfs de jonge Dexter Hope doet het super en scoort treien op de treien punten. Het is de nekslag van Eiffel Towers dat in het laatste kwart wel een heel soort fouten maakt. Ares wint het laatste kwart maar liefst 28-8 en wint uiteindelijk met 82-60. 15 punten verschil. Hoe is het om de Maaspoort stil te krijgen? Ja, nou kijk, daar ben je niet zo mee bezig. Maar het is fantastisch voor deze groep, jongens. Het is allemaal onstuimig en het feit dat we nu zo gecontroleerd kunnen spelen en mentaal heel sterk zijn. Moeilijke momenten die we ook hebben gehad. Het is in deze wedstrijd niet alleen maar halleluja. Er is zeker ook moeilijke situaties in. Maar ja, ook daar komen we weer overheen en we reageren daar goed op. Maar hoe is dat nu in de groep dan? Is er nu zoiets van, nou gaan we de finale halen ook? Nee, we gaan de tweede wedstrijd proberen te winnen. De fans van Ares binnen uit te schroeven. Maar de coach? Dan is er iets van een euforie? Nee.